De Stichting Arbeidsmobilisatie en Ontwikkeling, SAO, houdt vandaag en morgen open dagen over de vaktrainingen die ze verzorgt. De open dagen worden gehouden in het hoofdkwartier van de stichting. De stichting die onder het ministerie van Arbeid valt, verzorgt sinds 1981 vaktrainingen in zowel technische als verzorgende beroepen. Deze trainingen zijn heel populair bij vroegtijdige schoolverlaters en hobbyisten. Ook bedrijven laten hun werknemers opleidingen volgen bij dit instituut. Enkele van de meest bezochte cursussen zijn de trainingen in gas, water en sanitaire installatie en textielwerken.